beter en sneller internet, schooljaar afgesloten, vakantie en hitte. Goedenavond en welkom terug bij het 10 Minuten Jeugd Journaal. Wij kunnen bijna niet meer zonder het internet. En wanneer die één keer uitvalt, voelt dat aan als een grote ramp. Telesur heeft de afgelopen tijd veel gedaan om ons straks de best mogelijke internetverbinding te bieden. Alle 100.000 woningen, kantoren en bedrijven met een vaste telefoon- en internetaansluiting in Suriname worden overgeplaatst. Ze gaan van een netwerk van koperen kabels naar een netwerk met kabels gemaakt van glasvezels. Die werken veel beter. Waarom doen we dat? Omdat het bestaande netwerk, het oud netwerk, dat was eigenlijk gemaakt en gelegd voor telefonie. We hebben internet erop geleverd en dat kan tot een bepaalde bandbreedte. Maar we zien ook wat de ontwikkelingen in de wereld zijn. E-services, elektronische diensten ziet men dat men ontwikkelt. En we zeggen, Suriname moet ook mee kunnen gaan met die diensten. Vandaag werden aansluitingen van een deel van de buurt Rijnwil overgezet. Er is daarvoor een heleboel nieuwe apparatuur geplaatst in een speciale kast op de hoek van de Wilhelmina en Benjaminstraat. Hetzelfde is ook gedaan op meer dan 300 plaatsen van Nikeri tot Marowijnen, vertelt mevrouw Asraf. We hebben in de eerste fase gaan we alle klanten die reeds een telefoonaansluiting thuis hebben op het kopernetwerk, die gaan we overnemen op het glasvezelnetwerk. En dat gebeurt middels migraties. En dat is wat we hier achter ons zien. Nu zijn we zeg maar in dit gebied, in de omgeving van de Benjaminstraat, Wilhelminastraat bezig, de klanten van het vast kopernetwerk over te nemen op het glasvezelnetwerk. Met sneller internet en verbindingen die niet veel uitvallen, krijgen Surinamers de mogelijkheid om zoveel meer te doen op het internet. Studeren, vloggen op YouTube of een eigen online shop beginnen. We zien dat jongeren in het buitenland de kans krijgen om zelf te vloggen, zelf op YouTube filmpjes op te laden van wat er gebeurt in hun omgeving. En waarom zouden de Surinaamse jongeren niet ook de gelegenheid krijgen? Dus in dat kader hebben we gezegd, nee, we gaan dat netwerk zodanig ready maken dat we de Surinaamse burger de gelegenheid geven om ook aan te sluiten op die internationale community. Deze migratie, dus het overzetten van een koperen netwerk naar een netwerk van glasvezelkabels, moet over een paar maanden afgerond zijn. Alles kost meer dan $150 miljoen. Gisteren mochten de eerste 5 na 10 studenten hun diploma voor de audiovisuele richting in ontvangst nemen. Zij sloten hiermee een periode van 4 jaar hard studeren af. Studenten die voor deze richting kozen hebben leren filmen en omgaan met geluid. Ook hebben ze leren monteren, dat is in elkaar zetten van een film. Nu zijn zij audiovisuele specialisten. Nou, het was de bedoeling om meer te weten te komen over het vak. En om te kijken hoe wat de media is in Suriname. Nu zijn er dus 10 studenten. En van de 10 is eentje helaas afgehaakt vanwege persoonlijke redenen. En van de 9 zijn er dus nu 5 geslaagden. Die overige 4 hebben nog wat vakken om af te ronden. En die hebben de gelegenheid tot eind december om dat traject af te ronden. En die kunnen dus hun diploma in januari ontvangen. Het ministerie van Onderwijs sticht in de Backlot, het Grafisch Lyceum in Nederland en het NATEN hebben de studenten tot echte professionals opgeleid. Het is een nieuwe studie. Studenten komen er nu pas achter van er kan ook zo'n opleiding, er bestaat ook zo'n opleiding. Ik kan ook echt dit beroep gaan uitoefenen. Want voorheen zag men het als, oh, je bent een cameraman of oh, je maakt leuke foto's. Maar ze stonden er niet bij stil dat er een opleiding kon bestaan waarbij je dus echt wordt opgeleid tot een audiovisuele specialist. Ten eerste instantie was dat de bedoeling, ja. Dus ik heb even gekeken van, er is een nieuwe opleiding, laat me even kijken wat het is. En naarmate ik bezig was met de stof, leek het me wel leuk. En dan zo ben ik geïnteresseerd geraakt om het af te maken. Leerlingen met een MILO B-diploma of die via de technische school het NATEN hebben gehaald, mogen zich inschrijven voor de audiovisuele richting. De leerlingen van de eerste tot en met de 5e klas van de lagere scholen hebben vandaag hun rapport gekregen. Dat betekent dat het schooljaar nu echt is afgelopen.
Vandaag is de laatste schooldag en kinderen over geheel Suriname krijgen vandaag hun rapport. En dan weten ze of ze over zijn of niet. En hier op de Thomas van Aquino school wachten de ouders geduldig om te weten of hun dochters of zonen volgend jaar naar de volgende klas gaan. Ik ben over en het voelt heel leuk aan. Maar ik wist dat ik over zou gaan, want ik heb 3 tienen. 3 tienen heb je. Wat heb je gedaan om die 3 tienen te krijgen? Eigenlijk elke dag studeren, voor rekenen. Mijn moeder is eigenlijk, moet alle credit hebben. Maar omdat Ze staat achter je toch? Lessen leren, lessen leren. ja, en soms weet ik het niet, maar ik ben er dankbaar. Over of niet? Ik ben over. En hoe voelt dat aan? Ik voel me heel gelukkig. In de vakantie dat doe ik leuke dingen thuis. Maar ik ga wel oefenen aan mijn lessen, want ik ga naar de 5e klas. En hoe ziet je rapport eruit? Ik heb voor rekenen wel een beetje moeite, want ik heb wel een beetje slecht gewerkt met rekenen. Maar ik oefen wel. Uiteindelijk ben je toch wel over. Ja, helemaal. Ik heb 9 voor adreskunde gekregen. Voor OJW. Je smile zo. Jawel, omdat ik over ben. Naar de? 3e klas. En hoe voelt dat aan? Tuurlijk voelt het lekker aan. En nu is het vakantie, wat ga je doen? Mijn moeder moet zeggen, als je geen enkele onvoldoende krijgt, kan je alles doen wat je wilt. Maar ik heb eigenlijk niks te doen. Vakantie ga ik leuke dingen doen met mijn moeder. Ik ga misschien naar Curaçao. Spelen. En wat nog meer? Leuke dingen doen. Leuke dingen met mijn moeder doen en met mijn moeder weggaan. Ga naar Curaçao. De grote vakantie, zon en warmte gaan in Suriname altijd samen. Het wordt natuurlijk leuk, maar het gaat de komende weken ook wel erg warm worden. En daar de grote vakantie is aangebroken, zijn er heel veel leuke dingen die je kan doen. En vooral hoe de zon zo fel is. En als je hier achter me kijkt, zie je dat winkels aan de Indira Gandhiweg zwemballonnen verkopen die mensen kunnen gebruiken wanneer ze buiten de stad gaan. Want dan is het echt heet. Maar wat doe jij als het zo heet is? Ik ga baden. Ik ga vaker baden of dan ga ik een ijsje kopen en drinken. Het is zo goed, want als er regen komt, klagen ze. Als de zon is, klagen ze ook. Dan moeten we dat de zon fel is en ik vaker bad en vaker zwemt. Uit de laatste informatie wat ik heb gehad en uit berekeningen is gebleken dat we voor deze periode, voor deze, laten we zeggen, augustus en september, nogal wat normale temperaturen zullen krijgen tot koeler. Ik sluit er niet uit dat het ook wat hete dagen zullen hebben. Maar natuurlijk, we moeten ons voorbereiden. We zitten in de tropen. Temperaturen van 35 graden zijn niet vreemd. Ik vind het echt erg aan mijn moeder. Ze verkoopt ook vruchten. En de tent is een beetje geboord. En wanneer het zon schijnt, dan is het echt heet. En dan moet ze drinken constant kopen. Wat je vooral moet doen als het heet is genoeg drinken. En je hebt niet altijd water in de buurt, dus een slush komt ook goed van te pas. Het helpt echt. De zon is echt fel en als de zon fel is, ga ik baden of soms zwemmen of veel drinken. Wanneer de zon is echt fel, kan je ook een popsicle wel eten en wel koud water ook drinken. Kijk, als we weten dat het zo heet wordt,
moeten we dan onze kleding aanpassen, katoenen kleren dragen en veel water drinken. En wanneer je toch in de zon moet gaan, je hoofd bedekken met een hoed of pet en lange mouw, blouse of jurken dragen. Je moet je gewoon beschermen tegen de zon. Iets dat onmisbaar is in de grote vakantie en in deze felle zon zijn vliegers. Je hebt ze in verschillende maten en in verschillende kleuren. Kinderen houden van vliegeren. Als ik dit werk niet met liefde deed, dan zou ik echt geen 23 jaar hier vliegers komen staan verkopen. Ja man, ik doe het met geheel mijn hart. Ik heb ook kinderen en ik hou van mijn kinderen. Mijn kinderen houden ook van vliegers. En dit is vanaf mijn grootmoeder, mijn overgrootmoeder, tot nu toe mijn jongen zelf is al bezig ermee. En de 10 minuutjes zijn om. Bedankt voor het kijken en een fijn weekend toegewenst.